Goedemorgen. Morgen. Hallo. We zien van het televisieprogramma Boetegewoon. Boetegewoon? Ja, dit is toch Boetegewoon het paradijs op aarde, of niet dan? Dat is van Zuid-Limburg. Nee, van Omroep PNM, wat ook een Bezel uitzendt. Ah, nee. Ja. Ja? Ja. Ja, van een niet gehuurd, maar wel van onderweg is het ook. Ja, oké, dat kennen we ook heel goed. Zeg, dit is toch paradijs op aarde, hè? Ja. 'S morgens om 9 uur, zon geschient. Prima. Ja, hè? Ja. Je hebt daar echt hobby aan? Ja. Ja? Ja. Potverdorie, echt in een moestuin. Wat is van oog? Dit stuk Ja? achter aan dat tentje, dat is van mij. Ja, ik doe er even een microfoontje op, dan ziet je beter te verstaan. Ja. Wat zeg je nou? Dit tot... Dit stuk verloopt wel even mee. Ja, heel geer. Oké, je wilt er even de pauze maken, hé. Ja. Lekker in het sunken. Ja, ja. Ja, van hé tot... Van hier tot aan dat groen tentje erachter, Ja. dat is de behuizing in beheer. Ik heb vanmorgen nog hier het bloemen gepoot. Ja. Bloemen gepoot. Hier zijn ook bloemen. Ja. Daar zijn bloemen. En dat zijn aardbeien. Ja. Zeg, je zei het in op de volle grond. Ja. Ja. Is Ja. het niet eerst in kleine putjes en dan... Nee, net dit wat ik nu heb gedaan, dat kan men in de volle grond Ja. in deze tijd van het jaar. Als Ah, een- zo. Ja, ja. ja. Daar staan de frambozen, Ja. wat daar groen is. Aha. En verder heb ik nog het batatten staan daar. Ja. Zeg, en dat je elk jaar, al jarenlang denk ik, Nee, dit doe ik pas een jaar of 6. pas een jurk of 6. Nou, ik heb er al 6 jaar vol gehouden. Ook zo is het niet Ja. vaak dat mensen met hele goede moed beginnen en dan zeggen van nou, ik vind het wel prima. Nou ja, ik heb altijd je werken, dus, maar dit is nog de pensioenen. Dus, Altijd nog werk geweest. ja, ja. Dit, in de Nee, groente. nee, niet in de groente. Nee, oh, dus ik heb gewerkt en nou, dit is nu als hobby. Ja, ja. Ja, ja. Ik heb vroeger wel bij een loonwerker gewoon, mais geheksteld, gras gesneden, soja geperst en zo. Het kwam een beetje in de buurt. Ja, en ook koeien gemolken. Ah, met de hand. Nee, nee, dat was de machine. Toch wel machines, Ja, ja. ja. Ik ging te wie terug in de tijd. Ja. Zeg, en wat brengt toch dat, zo'n volkstuintje? Ja, dat brengt je de groente. Maar vorig jaar hebben we heel weinig gehad, ging dat allemaal hier vol met water. Van veel regen. Omdat het ook leeg is, hé? Ja, dat loopt hier af zo. Ja. Daar niet. En hier dat was allemaal water. Hier staan de batatten, die Ja. komen er al een paar uit. Ja. De vroege patatten. Ja, ja, de vroege. Ja. Oh, lekker zeg. Vroege patatten met asperges. Dat is toch de combi, of ja, niet? ja, maar speljes heb ik niet. Oh. Dat moeten we ons gaan kopen. Oh, het water loopt me alweer in de mond. Ja, ja, dat is Zeg, lekker. Ja, zeg, vroege patatten en verder? Ja, verder, daar staan de wortelen. Dit is dus, dat is dus een Ja, ik klein zie het al. beetje Heel, al. ja, heel dun, ja. Dat zijn drie worteltjes. Mhm. En, ja, dit is weer een patat, maar dat heb ik van de week pas gedaan. Mhm. Dus die kan nog niks komen. Hier komen de moosplanten. Ja. Moes, het is dan spitskoel, roeiekoel. Ja, die heb ik toen allemaal in putjes staan. Ja. Op vuurgepoot. Mhm. En die gaan achter een mondje, als ze groot genoeg zijn, Ja, ja. op een landje. Ja. Zeg, we zitten nu in een complete dreugd, hè? Maart, april, hartstikke dreug. Ja. Hoe lossen we dat hier op? Met spuiten. Ja, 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 ik heb hier zijn een paar putten. een paar putten, ja. Ja, ja. Oh. En ik heb daarvoor een waterton, die heb ik al gevuld. Mhm. Oh ja, ik En zie met- het. Ja. En daar red je het wel met. Ja, ja, en dat tunnetje is ook vol Ja, met ja. water. Aha. Heb ik achter de container, daar heb ik ook nog zo'n groot vaat, Stom. zo'n container staan met water. Ja. Zeg, en bemesten met koemest, Met de paardenmest. peerdenmest. Ja. Ja. Lekker op zijn ouderwets, of niet? Ja, ja. Ja. Dat is allemaal goed, hè? Ja, ja. Ja. Zeg, en leer je nou ook elk jaar ervan, van ik heb nou te veel, zal ik maar zeggen, boeren, volgend jaar te wat minder. Ja, daar een leert men beetje wel van. afstemmen op elkaar. Maar vorig jaar ga je voor bijna niks door de regen. Mhm. En er is nog een
er waren de reeën gekomen. Die hebben de bonen opgevreten. De reeën heen nog gekomen, Ja. heen door. Ja, maar toen En stinkt je hebt het zo goed afgemaakt. het rood er nog niet. Hè. Ah, Want dit kijk. jaar pas er neergezet. Hè. De leer elk jaar, hè? En veel slakken vorig jaar. Hè. Ja, dat klopt. Met Ja. zoveel regen, veel slakken. Ja. Zeg, en dat doet gelijk maar voor eigen gezin, voor Ja, voor ja, voor zelf. eigen gezin. Ja. Eigen gezin, ja, ja. Ja, ja. Ja. Je hebt er wel een hobby aan, zo te zien. Ja. Ja, ja. Groot contrast met de spullen uit de winkel. Ja. Ja, We doen hier geen vergiftiging, dat is allemaal biologisch hier. alles biologisch, ja. Maar er komen ook steeds meer bedrijven die het allemaal biologisch gaan doen, hè? Ah ja, Ja, hè? ja, Zeg, en ik zie dat je nog buren hebt. ja. Ja? Deze jong die scheet daarmee doet, dit stuk, want die vrouw is erg ziek. Oeh. Ja, en daar zitten dus weer andere buren. Ja. Dus die 6 van die tuintjes, Ja. 6 eigenaren. Ja, ik zie het ook, peerdemessen wat er nog allemaal onder gespaard moet worden. Ja, ja. Ja. Liggen ze nou niet een beetje achter op oog of lig je nog vuur? Nou, die is liggen achter, maar Ja. daarvoor is het al redelijk goed. Ik heb dit omgeploegd met de tractor. Ah, en ze moet het met de hand doen. Ja, Kijk, hebben ze niet de neiging om een handje te helpen? ja, maar dat ze door de kas hebben gezet, is dit stuk weer te klein voor midden in de tractor. Hè. Ah, op die manier. En daar staan allemaal fruitbuimpjes. Aha. Dat gaat niet meer met de tractor. Zeg, en is dan zo'n ligging tussen de bus ideaal? Ja, ja, dat is prima zo. Ja? Genoeg schaduw, Ja. zon, et cetera. Hier gaan Nou, we we lopen even verder. Ik ben benieuwd. Hier liggen de rood-witte lente al. Dat betekent gevaar of wegblijven. Ja, Zeg maar, de vogel die moet ook wegblijven, of nee? de vogel, ja, doeven, ja, die eten de bonenplanten op. Dit Ja? zijn dat zweetvuur. Weet je wat zweetvuur zijn? Jazeker, dikke boeren, willeboeren. Precies. Ja? Deze heb ik het eerder gezegd en die vanaf daar, dat is later, maar dat komt ook nog. Deze zijn het eerder gezegd. Ja, ja. Je Oh, dat is ligt natuurlijk- in de volle grond. Maar er Vanaf- moest natuurlijk een bepaalde volgorde aanhouden, denk ik. Want anders hebben ze natuurlijk in één week alles riep. Moest natuurlijk wat met planten rekening houden, hè? Dit moesten vruchtpoten, dat zijn Ja? vruige bonen. Die moesten vruchtpoten. Ja. En die kunnen ze in de diepte schooien. Hè? Ah, kijk. Mooi. Ja, ja. Zeg, en nog ja, ik noem het ouderwets, in de wegglaas nog of alles in de diepvries? Alles in diepte. Zo Ah. weg zoals het is te we. Ik kon gewoon 2 terug in de tijd. Ik Ja. weet ook niet hoe het komt. Ja. Mooi. Ja, en daar staan nog het appelbuimpjes. Ah. Ja. Die zijn wel beschermd, hè? Ja, voor de vogel. Maar Ja. eerder was dat voor de reeën. Ja. Groten die plantjes op. Zeg, en hier heb je dan even een lekker een rustmomentje? Of is dat... Dat is een opslag voor het peulen en het stekken en zo. Ja. Ja, ja. Oh, maar hij is ook echt gewoon genieten van alles. Ja, ja, je kunt men ook even als het een keer zo regenen, dan Ja, lekker schuilen toch? ja. Ja, nou. Dankjewel. Ik ben weer een heel circuit geworden. Oké. Ja, vanuit Ruiver toch? Of dan, Ja, ja. Je Ruiver, hè? Ruiver, ja. Op Ruiver, hè? Ja, op de Ruiver. Op de Ruiver. Dit was het weer. Nou, Weer een uitzending van Buitengewoon. en Ja, wanneer kunnen we erop? elke maandag om 6 uur op Om 6? Omroep PNM. Hey, Oké. dankjewel en vanuit het gezellige Ruiver. Ruiver.